heb een keer 5 dobbelstenen, heb ik doorgeslikt, gerammeld, gekakt, jatzee. Dit is uit de Japandi-stijl, voor de liefhebbers. Dan kom je s'avonds thuis van een lange dag hard werk. En dan kun je lekker neerploffen. Op je houten kruk. En precies op de kozijnen gedaan. Stop ik in mijn zak. En dan ga ik bij een ander kraampje kijken. Kijk eens hier. Maar de panfluitversie van Bridge Over Troubled Water. Want hij wordt naar het ziekenhuis gebracht, wat blijkt, Rob is allergisch voor alpaca's. Dat wisten ze niet.